De bijeenkomst in Donkerbroek over de gevaren van Dong werd juist hier drok bezocht. De familie Lemmens uit Makkingeer hier het organiseren. Haar zoon Mark wie een van de 3 slachtoffers van het Dong-silo-ongeluk in juni. Op de bijeenkomst werd praat over hoe boeren de risico's van Dong verminderen kunnen. Het stel dat van Simmer onder druk uit Bakkeveen voortmoest, ben het zo'n week in Drachten. 1 augustus ontstier de grote rebellie in Bakkeveen. Het stel zou de buurt terroriseren. In Drachten is nevens de gemeente van harte welkom. Bolle Tongersje in Balzet wordt misschien een 3-daags evenement. Een stichting neemt de organisatie oer van de gemeente. Voor het eerst zo'n 2000 doet de tongblier weer in Friesland weer er weer een kjellenkeuring op Bolle Tongersje. 60 kjellen waren joodkeurd. Er komt takem hier een grut muziektheaterstuk over het Frieske Hinder om het 125-jarig bestaan van het Friesk stamboek te vieren. Het stuk Vaderpaard is geïnspireerd op het gedicht van Tjerbe Hettinga. Josti is de regisseur. Het is een vervolg op de succesvolle voorstelling Kening Leer. Joen en vannacht kans op Rijn en Tonger, 11 graden, een zuideerste wind. Morgen bewolkt er waar, maar enkele buien, het wordt 17 graden.